Goedemorgen alweer. Welkom bij een nieuwe aflevering van Pluimpraat. Eigenlijk is het net echt Pluimpraat, maar dan maakt het niet. Maar Joet, ga ik onderzoeken hoe het is om nou op de basisschool te zitten. Dus ik ga een dag in met Sanne Visser, want zij zit nou op de basisschool. En ja, ik ging gewoon precies zien hoe haar dag eruit ziet. Dus, let's go! Maar ik heb nog mijn pyjama aan, dus ik moet me eerst nog even omklaaien. Nou, het eerste wat Sanne doet is... Wow! De gardien iepen. En dan moeten wij nog even een stukje ballen. Maar chocopasta. En dan pakken we even een beker met water. Heb ik wel bekers? En dan zit Sanne altijd even op de bank op haar telefoon. De baan is wel lekker. Hallo! Ik ging net op record druk, dus dan veel procent. Dus dat is niet zo. Oh, ik zet hem hier wel even nou. Wil je als eerste even voorstellen? Nou, ik ben Sanne Visser. Ik kom uit Weiden. Ik zit op het parcours. En ik ga elke maand te doen. Nou net in de coronatijd, maar naar Heerenveen om te trampoline springen. Cool. En wat is de coolste trick die ze kent? De Barani. De Barani. Wow. Nou, Sanne, ik hier hier op TikTok een film geplaatst. Waarin een poll. Ja. Hier, hè. En daarin ging ik onelst die vraag van ja, wat voor les moet ik nou even volgen? 64% het stemt op rekening. Dus, ik denk dat wij straks rekening in. Wat vies daarvan? Leuk. Leuk? Ja. Of vies het even taal? Nee. Vies rekening leuker dan taal? Ja. Ik weet net wat ik leuk vind eigenlijk. Ik vind rekening soms ook wel moeilijk. Ja, ik wel soms. Nou, ik hier vandaag een filmpje gekregen van hoe een online lesdag vandaag eruit ziet. Ja. En nou ja, dus wekker. Een stukje bal, mooi. Chocopasta. Is deze tos poetsen. Eén op de telefoon. En dat heb ik die in. Ik heb precies die dag gevolgd. Dus nou straks... Nou, we doen het echt together. We gaan together. We gaan al die rekkens helemaal oplossen. Want ja, ik ben wel gewoon heel benieuwd. Hoe zit zo'n dag er dan gewoon uitvaart als nou op een basisschool is? Want dat is natuurlijk wel heel oors als oors. En wat is dan nou het grootste nadeel van thuis online? Bij Teams hebben we dan bijvoorbeeld taalinstructie. En ja, toen moesten we een keer een handje opsteken. Maar ik wist dus net hoe dat moest. Oh. Dus, ja, op squallen dan kies ik gewoon in hand zeggen. Ja. Maar dan bij Teams moest het echt oren met knopjes en zo. Ja, zie je, wacht, hier. Hand opsteken. Ja. Zie je hem? Ja. Ja! Nou, wat cool. En wij krijgen dus straks rekening, maar van wie krijgen wij dan rekenles? Juf Erika. Juf Erika. Oké. Ja. En is dat een beetje een goeie juf? Ja. Mooi. Sluit het heel goed uit. Nou, dat scheelt. Nou, de juf is er. Dus het is tijd voor de les, de rekkenles. Ja, goedemorgen allebei. Goedemorgen. Ik ben ook heel benieuwd hoe het gaat. Ik vind het heel leuk om ook even te kijken van nou, wat jullie ervan vinden en wat Sanne ervan vindt. Dus we beginnen altijd eerst even met een praatje. Wie heeft er nog wat leuks te vertellen? Dus Sanne, heb je nog wat leuks te vertellen? En nou, ik heb van Boer Piet, waar wij werken, heb ik zo'n horen gekregen van een koe. Oh, echt? Wauw. Ja. Cool. En wat kiest er mooi dan? Nou, dat weet ik net. En heeft Gaiske nog wat leuks te vertellen? Ja. Nou, ja, ik heb wel wat leuks te vertellen. Want hoe oud bist je, Sanne?
Ik ben Tien. Zie je. Nou, dan heb ik wat mooi aan. Want ik heb een fotoboek van toen ik Tien wie. Oh, leuk! Dus ik dacht, kijk wel eens Charlotte, hoe ik het toen uitzag. Zie je, ik ben die maar die rare jas. Zie je hier, hè? Dat wie ik. En nog een oorfoto. Even zien. Wat is even een leuke foto? Ja, hier, hè? Oh. Oh, heel leuk. Ja. En Leuk. stiert die camera ik on of is het mijn schuld dat ik daar net zeg? Nou, of jou? Oh, ik heb mijn camera wel aan, ja. Maar ik heb hem ook op mijn bord al aanstaan, zodat ik straks mijn scherm kan delen. Zodat Sanne mij ook mijn instructie kan volgen via het scherm, zeg maar. Oké. Maar jullie zien mij nu dus niet, want ik heb mijn video wel gewoon aanstaan. Ja, ik zie hem niet, maar dit is een prehistorische laptop, dus ik denk dat het daar aan ligt. Zal ik het scherm gewoon gaan delen? Dan kunnen we beginnen en dan kan ik misschien daarna nog even in beeld komen. Ja, begin. Oké, ga ik even mijn scherm delen. Dan zien jullie ook welk leerdoel wij vandaag gaan doen. En misschien wil Sanne hem even voorlezen. We gaan sommen als 5645 plus 267 en 5645 min 1267 uitrekenen. Nou, dus Sanne heeft een voorkeur voor onder elkaar rekenen. Heeft Goyske ook een voorkeur? Hetzelfde. Hetzelfde, onder elkaar, oké. Nou, dat is ook fijn, want daar willen we uiteindelijk ook naartoe. Want die manier is eigenlijk veel sneller dan de getallenlijn. Nou, dan mogen jullie deze som proberen uit te rekenen. En ik laat het eigenlijk meteen los, omdat het een beetje herhaling is. We hebben dit al eens eerder gedaan. Dus ik ben benieuwd of je nog snapt hoe het moet. Oké. Let's go. Nou, Sanne, vertel me wat je gedaan hebt. Want ik zie dat je een klein foutje hebt gemaakt en dat geeft niet. Daar kan ik je mooi mee helpen, dus vertel maar. Nou, ik heb 2348 plus 1432 gedaan. Nou, ik heb ze eens onder elkaar gezet. Ja. Toen 8 plus 2, dat is 10. Dus dan zet je een 0 eronder en 1 boven de 4. Ja. Dan doe je 2 plus 1, dat is 3. En die zet je eronder. En hoe gaat het bij je, Goyske? Ja, gaat wel aardig. Het is net makkelijk, maar het is ook net heel verschrikkelijk moeilijk. Maar juf, hoe is het nou om samen les te gaan? Is dat moeilijk of is het ook wel leuk? Ja, het is... ik zeg altijd, ik ben natuurlijk geen juf geworden om digitaal les te geven. Ik vind het vooral heel leuk om echt in contact te zijn met de kinderen. En tussendoor ook wat grapjes te kunnen maken en dat soort dingen. En vooral echt in de klas te zijn. Maar nu we zo digitaal bezig zijn, vind ik het ook wel heel leuk om ze elke dag zo te zien. En beter iets dan niet. Nou, dan denk ik dat we nou afsluiten. Ja. Dan vond ik het heel leuk dat ik een dag maar in mocht met hem. En zien hoe het nou is om nou op een basisschool te zitten. En voor de band thuis liet ik in de reacties weten wat er stond nou op een online lesdag. En liet ik even weten waar wij volgende week heen moeten. Want nou ja, we kennen nog net zo vol in de lockdown. Dus wij hebben geen idee wat we volgende keer gaan gaan. Maar dat zien we dan wel. Dus dat komt helemaal goed. Even liken en abonneren. Duimpje omhoog. Duimpje omhoog.